Als we de kraag hebben gespeld, onderkraag op de bovenkraag, dan ga ik van het patroon, de hoekjes van het patroontje van de bovenkraag, ga ik er afknippen. Want ik wil een malletje maken. Dat doe ik nu van mijn kraag. Dan leg ik hem hier op. En dan ga ik met een padloodje hier langs tekenen. Dan gaat ook aan de andere kant gebeuren. Dan kun je dadelijk hier stikken op 1 centimeter. En dan heb je twee dezelfde puntjes. Straks als wij de staander gaan stikken, dan gaan we dit ook doen. Dan krijgen we twee mooie ronde kanten.